Ja, dat moet gaan. In Spotlight krijgen de 4 ladies hun hoofdgerechten. Oh, dat ziet er goed uit. Pas op pesto met pijnboompitjes. Nu is een risotto van sirop, asperges en oesterzonnetjes. En voor jullie 2 is het een lamsgevoel, verstopt onder speelse groentjes. Verstopt. Zoals jij vannacht zegt. Verstopt onder speelse groentjes. Dat wordt iets speciaals tussen Nathan en Maël. Die hebben een boontje voor elkaar. Dat is smakelijk, hè? Smakelijk. Dat is die mayonaise met lucum, of wat? En het tartaar van de aubergine wil ik altijd proeven. Tartaar is wel goed, maar weer hetzelfde als bij de... Nee, maar dat is hier wel vrij lekker gemaakt. Juist een stukje van mijn vlees, dat heel mooi rosé is, by the way. Gaan we switchen? Maar dat lamsvlees is zo goed. Alleen de vis vind ik een beetje... Maar ik wil dat nog een keer. Het is een beetje flat. Ik vind dat niet. Vis is soms heel Dat is flat. wel, het staat wel veel smaken. De vis zelf ook. De zelf is heel flat. Of de vis is? Goed fruit. Ik vind het heel lekker. is kritisch, zeg. Maak dat mee. Ja, maak dat mee. Het was lekker, maar het was nu niet dat ik echt een zotte smaaksensatie in mijn mond had. Ik vind het minst van allemaal. Ik vind de pasta het minste. Dat is toch wel mega fruit, kom aan. Maar het daar spicy in, daar zo wat Indische kruiden in. Maar alleen. Ja, die vond alles super lekker. Die was in de wolken van de Italiaanse sfeer, denk ik. Het is wel vrij lekker smaakt. Ja? Het was een combinatie van allerlei dingen dat het voor mij maakte dat ik het echt gewoon goed vond zonder meer. Ik verschiet ervan dat jij het hier zo fantastisch vindt. Dat vind ik zo raar. Ja? Ja. Ik ben echt wel aan verrast, sorry. Ik wil er echt niets opdringen, nee, het is gewoon mijn ding. Maar van nee is niet. Dat is bizar hoe dat smaken kunnen verschillen. Hoe dat... Ja? Ja. Als ze spel zou spelen, zou ik wel... dan zou het in haar gezicht ontploffen. Dat zou toch heel vuil zijn. Ik ben wel echt blij. Ba-da-da-da-da.